koffiemanie. Ron, allereerst. Ik heb een vervelende mededeling. Nou ja, daar kom je nog wel achter. Het is begonnen, Loes. Alright, gaan we. Zal maar even kijken dan. Ja, fijn dat je dus kijkt naar een filmpje van WIDM-TV. De meningen zijn verdeeld over het feit of Ron Boshart, die is afgevallen in de eerste aflevering van Wie is de Mol, terugkomt of niet. Het zou zomaar eens kunnen dat hij terugkomt. Sterker nog, het zou zomaar eens kunnen zijn dat hij de Mol is. Hoogst onwaarschijnlijk, maar het zou kunnen. In Wie is de Mol Mol Talk, de kick-off, werd namelijk de volgende vraag gesteld afgelopen week. De oud-kandidaten weten het allemaal. Aan het einde van een aflevering maak je de test. En in de uitzending is vlak voordat die test begint deze zin te horen. Tijd voor de test. Maar wat komt er daarna? Maak de zinnen af. Ze komen er niet uit. Laten we eerst kijken en dan zie je het. Niemand heeft jongen. Tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, ligt uit het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Komt het weer een beetje terug? Ja, dit was in 2012. En sindsdien is deze tekst onveranderd. Ja. Op zich een leuke vraag. Prima vraag. Leuk antwoord. Vanaf 2012 is dat zinnetje niet meer aangepast geweest. Tot aan het eind van aflevering 1, die we zojuist gezien hebben, waarbij Ron afvalt. Daar was de tekst namelijk deze. Tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, ligt uit het spel. En daar zeggen ze in Mol Talk na aflevering 1 dan weer dit over. Kijk even naar deze tweet. Tijd voor de test, hè? Bababa. Ik mis de laatste twee zinnen. Wat is dit? Madness? Is het jullie opvallen? Nee. Nee. Maar die laatste zin, en de mol hoeft nooit naar huis, dat zit hier niet in. Het zit er niet in. Dus wat is hier gebeurd? Wat denken jullie daarvan? En ik vind het toch iets te apart dat zowel in de quiz van Mol Talk de voorbeschouwing, als ook in aflevering 1 en dus Mol Talk na aflevering 1, dat dus twee keer terugkomt. Wat denk jij? Zien we Ron volgende week of een van de volgende weken terug? Tot de volgende keer.